Ik ben Germ Kuldik. Laatst ben ik 80 jaar geworden. Ik woon hier in Hietens en ik ben bestuurslid van de plaatselijke vogelwacht de Fjouwer Dorpen. We hebben voor de vogelwacht hebben hier een boerderij en daar hebben wij een jonge mensen op en het is een oude vruchtboom hebben wij de vrijheid kregen om die vruchten, die appels en die paren daar te plukken. Je hebt alle hier naar de kast staan en ik heb wel leuke dingen voor de wacht. Het brengt per jaar, nou, zo tussen de 80 en 100 euro op. Nou ja, in principe alles wat je verkeert is winst. Dus ik bedoel, maar het is altijd goed. Als er een hier 80 euro uur is, of er is hier 120 euro uur, het is alle best voor die vogelwacht. Hè? Ik denk dat er een hoop mensen ik binnen die dit mooi vinden. Ik vind het op zich wel leuk dat je door Friesland rijdt, hier is je van die staaltjes, de ene het dit een keer en de andere het dat een keer. Nou, dat levend, ik vind het wel een levendig beeld van Friesland. Dat is een bijzonderheid eigenlijk hier in Friesland, nog op het Friese platteland zit ik wel de mensen beheersen eerlijk gezegd. We bleef wat dat betreft dat het hier nog steeds. Dit is kijk zo'n shop voor wat oudere mensen. Hoor. Dus ik show wel wanneer het schip strandt.